Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Time keeps painting my door. Red dawn. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert met één gast weer aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ze schreeuwt, ze dicht, ze performt. Ze is botdwaande, maar net in het Nederlands, maar vooral de Friese taal. En ik nog een echte muziekliefhebber, dus die combinatie liep het mij in ieder geval bijzonder genoeg om haar uit te nodigen. En de katoe Sigrid Kingma, dichter van Friesland. Welkom. Wat een introductie, dank u wel. Ja, ik maak het nog langer doen, maar het is ook wel hard, kwart en bondig. Ja, hoi. Best. Goed. Ja, lekker druk. Ja, het is nu vakantie, maar we hadden correct de call opgezet om bij Squalendel te gaan. Dat Squalen haar inschrijven kennen voor een workshop of een les met mij. En ik ben al haast volboekt. Ja, het eerste gast wat zei is van jeutje, de hele agenda zit al vol, hè? Ja, klopt. Dat is net verwachten vanwege squalen en jonge meisjes en het Frieske? Of? Ja, ik had wel soort van verwachten, hè? Want als je iets verkeerd wil bieden, dan is het heel gauw voor vanzelfs. Maar wij zeggen nou ik wil meer aanbieden, maar we kunnen het alles verkeerd aanbieden. Dus dan zou het dan voor €100 zou het ik kennen. Ja. Maar dan moet de squalen dat zelf financieren. Dan lapen ze maar even. We beginnen er weer op praten, maar doe dus de squalen in als dichter van Friesland. Maar even vertellen wat je precies van doel binnen. Maar ik zei al, je bent een enorme muziekliefhebber. Ja. Dichter van Friesland. Sowieso heel druk dus, denk ik, of net? Dus zeker Ja. dat die pandemie aan de kant is. Ja, hij is er nog, maar ik ben net. Hè? Precies, ja. Hij hing het altijd wel wat boppenhuis, maar we correct als is het er net. Maar kost dat meer, merk je in die activiteiten? Dat is Ja. meer optredens we krijgen dan wol of net in het ramp van die dichter van Frieslandschap? Ja, en ik ben echt een podiumdichter. Dus ik kom heel graag ergens dat ik perform. En dat doe ik zo'n 2 keer in de week. Ja. Dus best wel vaak dat ik op show ben. Maar in de gaze werd wat uit de fles als het idee of net? Want het had natuurlijk echt in de wereld van de performance had het ook helemaal stil aan, er kon niks. Hè? Ik denk dat het wel weer wat los is, ja. En iedereen wil ik heel graag organiseren. En ik ben zelf ook wel een type. Ik wil wel graag dingen organiseren. En nou is de ruimte er weer voor. En dan is juist dat iedereen heel graag weer, alles wat stillijn had, weer oppakt. Dus ik had het wel druk. We begonnen eigenlijk met dat performen. Vond je dat in het begin leuker als het schreeuwen? Of je dat een beetje tagaliek opgingen? Ja, ik kwam er eigenlijk wel achter dat ik heel graag op het podium staan wou. Omdat wij vroeger een bandje hingen en we wouden heel graag wel optreden, maar we hadden net die kwaliteit dat we echt vregen waren voor optredens. Ga je in het begin, hè? Ja, en toen hebben wij op een gegeven moment zijn, waarom organiseren we net zelf een festival? En dan kunnen we mooi op een festival staan en dan hebben we dat. Je je eigen headliner trouwens. Ik net. Nee, wij zijn net als headliner, dat komen we net, meidje. Nee, wij hadden toen Balders Dromer als headliner gaan. En dat we eigenlijk de eerste keer gingen we Shaboon. En die had ik nog op Waterak spelen toen. En dat weer de headliner. Dat weer dat festival? In Boelenslonen. Op het manegeterrein van mijn omkentante. En hier een stoere naam of net? Of, Ja, dat kan ik eigenlijk net Live tussen on met air of Bambi zitten. Nee, wij neemden het wie een metal festival en we neemden het Fuck Pop. Vanwege de popmuziek die we net
Gewoon. Ja. We hebben toch een zekere daad van verzet als het ware. Ja, ik ben een Iris nieuwtje, leuk, dus dan heb je dat. Maar wij wisten helemaal niks van organiseren. Maar toen kwam ik er wel echt achter dat ik organiseren leuk vond. Want we gingen eerst te vol heel op ons varken. We wisten net, we hebben mee bezig waren, maar het was fantastisch. Het was hartstikke leuk. Financieel weer het zelfs een flop, maar het is super om te doen. En ik had er een heel soort van leerd, ja. En op het podium staan, daar krijg ik energie van. En dat vind ik leuk om te doen. En ik wil graag een heel soort organiseren. En daarom wil ik nou in mijn Dichter van Friesland periode daar ik mee ondergang. Dus wij gaan slammen. Van mij willen we een slam derby houden. In Leeuwarden. En misschien ook in Noord-Friesland in. Want ik heb ontdekt dat er op Zielt dus een slam-skip is. Oké. Slamcultuur in Noord-Friesk. Ja. Dus dan willen we eigenlijk de twee bij elkaar komen letten. En vanzelfs ik een aantal dichters uit Kreens. Dus dat we een beetje een competitie hebben. Een soort samenhangrekking krijgt. Ja. Dat je van kon weten, weet je met douane binnen. Ja, dat je eens even wat oorfriesk jaren. Of wat oors... En ik vind slammen hartstikke leuk. En dat is in het Friesk eigenlijk net echt een scene. Wij lezen altijd van het papiertje. En er zijn wel slammers in Ljouwert, maar die doen het net in het Friesk. Dus ik wil eigenlijk dat hij dan ik over de taaldrompel heen gaan. En Gabrielle Terpstra, die doet dat met me. Die organiseert het met me. Maar de paupers willen we dan dat die pauperpoëten in het Friesk slammen. Ja, want mag er een bij zeggen, pauper is een zeldskip. Nou, neem het maar even creatievelingen. Ja. Daaronder een aantal schreeuwers, spoken word artiesten. En er zitten ook nog wel muzikanten even mij bij. Dus het is wat breder. Ja. Maar ze zijn heel actief en ze organiseren en protten. Gabrielle trouwens in Kwartnek. De gast trouwens in deze Ian op Ian. En als stagiair van dit programma kijk ik inmiddels. Ja. Heel recent. Maar Zeker. Ja, fantastisch En, dat de jonge jeugd het erop pakt natuurlijk. Dat is wel hartstikke belangrijk. Hè? Ja, het is een leuke, enthousiaste groep. Het is leegdrompelig en dat willen we ook, dat het voor iedereen is. Maar we willen ook een aantal bekende namen uitnodigen. We hier het door Joost Omen en Elma Kuper. En nou ja, hier uit Noord-Friesland dan, die daar ik furoren makken had. En zo beziek je het een beetje te combineren met beginnende dichters en al vestige dichters. Zodat het voor iedereen wat is. Ja. We hebben hem bij Volbeat. Ik wil straks van alles nog weten hoe die metal achtergrond, hoe dat precies zit. Ik zou een metal-liefhebber dat mij duidelijk wijzen. Maar even door die muzieksmaak. De Volbeat is zo'n band die oorspreekt dus. Ja, Volbeat is ik zo'n band die het op het podium geweldig is. En dat spreekt me ook aan. Toen ik met mijn zusje op Graspop weer, toen had ik Volbeat in de tentenstation. En dat is het mooiste, vind ik. Dan had die sfeer erbij. En dan komt zo'n band heel oorzaak te verven als op een cd. En dat had ik wel een beetje een link met dichtje. Als je een bundel leest, dan is dat heel oors als je een gedicht op een podium leest. En die twee raden die hoeven elkaar net te bieden. Maar het vult ook al wel fantastisch aan. Dus, toch even bist du wel eens de pit in doekt? Of bist du meer... Ja, ik ging in de pit, ja. Dat is verschillende soorten. Hè? De cirkelpit en dan de wal. Ja. En verschillende types mee, om het heel flauw te zeggen. De hartstikke categorie die zit lekker bij de bar en pierken. Ja. De hartstikke mensen die iets dichterbij zitten, want die willen die DB's wel in de jaren. Ja. Maar de hartstikke actieve soorten, die doeken dan de pit in. Dames en heren, als je net weet wat de pit is, nou, dat is vat podium meestal. De moshpit, ja. De moshpit, nou, dat wordt gewoon ouderwets pogo's. Dat wordt rouwdout. Ja, dat wordt rouwdout, ja. Ja, mijn zusje gaat altijd in de pit. Okay. Ik moet zeggen dat ik soms even onzocht wat voor type pit het is. Want ik ga vanzelfs een ziekte verliezen. Ja. Dat ik net te bot beschadigen met op de hoed. Want dat hield net zo makkelijk. Okay. Dus dan maak ik altijd een beetje om te denken dat ik de goede kleren aan heb in de pit. Ja. Maar een goede pitcoins list die net nee, precies. Dat is altijd... ja. Dat vind ik leuk. Ja. Ja, bonte blauwe Thuis-West of kwamen of net? Dat denk ik nou... het valt altijd wel taai. Ik vind metal... de meesten zien er altijd heel roeg uit, maar het zijn hele leven zachtaardige jongens en famkes. En als het dan volgt, dan halen ze die direct weer oerijn
En ze denken heel goed om elkaar in de pit. Dat lijkt het altijd heel wild. Maar er is nooit iemand die het echt slim verwoenen rekkert. Nee, ik weet mijn water ook 20 jaar West. En Ja. de inwoner van Burm die ging op die dagen zelfs met een simmerstoel aan de kant van de simmerdiek zitten om te zien naar al die verschrikkelijk groege mannen. En vooral trouwens. Het zat gelukkig in de emancipatie dat ik daar trok in. Dus de vrouw die zat er onheilspellend uit. Dat we op ons festival, we hier 113 mensen die het kwamen. Dus we heel iets. En we hier een pitje van 10 man. Ja, maar het gebeurt wel. En dat is, ja, dan is juist wel die roege, langhierige jongens. En die ben dan helemaal in hun element. En we hier zo'n mooie theatertuin met gas. En hij op een gegeven moment heel naar blies. Hij rondde heel naar boven de berg. En hij rolde eruit en Dixie's min vet metal. Het was echt heel gezellig. Ja. En rock'n'roll. Nou goed, nee, Walter gaat eigenlijk nooit met mij maken. Dat zei er al heel roeg uit. Maar het paste heel goed op elkaar. Dus in dat opzicht Ja. hartstikke gelijk. Ja, dat is heel leuk volk. Ja, absoluut. Vaak volle socialer dan je denkt. We hier niet een bewaker, maar dat weer volgens net nodig. Het is verplicht vanzelfs. Ja, precies. Ja, de regeltjes. Hè. Ja. We gaan weer muziek draaien. Iets anders dan Clint Beck. En het nummer Like the Rain. Like the Rain, ja. Waarom dit nummer? Want Nou, dan komen we dat wat meer in de country sfeer, hè? Ja, en ik ben wel een country fan kaantje. Want ja, wij... mijn oom en tante hier een western manege. En die hier alles erop en eronder, als het ware. Want daar wat country line doen ze. Ze hier zelf een bandje. En mijn oomke spelen doe ik in een bandje. En die is op 30-jarige leeftijd verstaan. Oh. En dat weer een hele... ja, daar is uw familie eigenlijk... wil toch tekenen eigenlijk. En die spelen dat nummer ik al wel in hun coverband. En ik vind het altijd een mooi nummer om te spelen zelf. Maar dat had dus een dubbele lading voor mij. En zij had toen ik een cd uitbracht en dan stiert het nummer ik op. En zij hier een zangeres en die zong nog Nederlandstalige versjes. En die kon de R net zeggen. Maar dan weet je het dus Like the Wayne. Like the Wayne. Maar ik speel dat nummer zelf ik nog wel en dat het rijnt en dat je even tot rust komt wel. Dat is heel mooi poëtisch nummer eigenlijk. Ik wil. Maar dan mij meerdere gedachten. Ja. Begreep ik wel. Maar ik had een fantastische tijd aan. En dat wie ik altijd country. Wie altijd, wie ik een country band, maar dit weer dan, een van de nummers die het me echt wil rekken. Ja. I never liked the rain till I walked through it with you. Every thundercloud that came was one more I might not Like the Rain, get through. Clint Black. En we draaien het vanwege mijn gast van Joert Sigrid Kingma. Dichter van Friesland. Je hebt in Kwatten de squal niet. Oké, dat is al vol, zet ik er maar vooruit maar even bij. Maar dan mag we het straks nog maar even nog gaan. Maar ik een enorme muziekliefhebber. Ze spelen zelf gitaar. En het waardige is dat ze ooit ook nog in een metalband spelen had. Dus dat vind ik zelf wel heel erg leuk. Ja, daar is de onleiding van dit nummer al even onjong. Dus, en toch even naar die gitaar daar. Want toen speelde het zelf gitaar. En dus dit nummer dus ook wel eens? Ja, dit speel ik wel eens. Dit is net een heel dreig nummer. Nee, spelen ze het dan puur qua akkoorden of zongstrek bij? Ja, ik zong ik. Het hele nummer. Ja, ik vind het ook leuk om gewoon een heel versje te doen. En dat is het mooie van gitaar. Je kan die zelf begeleiden en dan hast je verder niks nodig. Nee. En mijn dochter vindt het ook altijd mooi. Van, wat speelt het mij mooi? En dan dat zij de slag. Okay. En dat hebben we, daarom ik dat orennummer ik uitzag van Guns N' Roses. Want dat is het laatste nummer wat ik te geren in mijn haar spelen ha. Dan dacht ik de akkoorden en dan zong ik en dan dat zij de slag. Hoe hast je YouTube-filmpjes erbij of hast je akkoordenboekjes van die nummers dan? Hoe werkt dat? Of kist het al uit de holle spelen? Nou, de meeste zulke soort nummers ken ik wel uit de holle spelen. Maar ik ga wel een map, weet ik al mijn versjes die nu draait. De favorieten dan zo. Ja, precies. Ja. Ja, en ooit in een metalband dus. Dus speel je ook gitaar destijds? Ja, ik speel al heel tijd gitaar, ja. En ik wie dan de back vocals.
Mijn zusje hier toen zangles en die zong toen sopraan. En wij woonden een soort van Nightwish-achtige lood, ja. Nou, niks mis mee. Ja. Helaas net een Ziggo Dome hellen. Nee, maar dat hindert niks. Even hoe wat toen zei van, ik vond het altijd al leuk om dat podium te staan. Had je ooit schroom hoor? Of een soort angst van publiek? Want dus zei ik woer dat wel heel graag. Hè? Ja, als ik ergens op een podium of voor een klasse sta, dan word ik een onmens. En ik heb wel dat ik hier op de basiskwallen wel altijd wat angst dat ik dan de beurt kreeg dat ik voorlezen moest. Want ik vond net dat ik heel goed lees. Dat weer dan in groep 5. Maar als ik dan op een podium sta, dan is het oors. Geen verlegenheid meer dan? Nee. Wonderlijk, hè? Ja, dat is heel apart. Dan is het niet eens heel oors. En dan denk je dan, dit is even mijn moment. En dat neem ik. Ja. En ooit was gewoon dat iedereen dacht weer, nou is het wel mooi West dat ze die er haast hard trouwen moeten. Of Nee. was dat in een soort in een holle, hoe is dat dan haast? Nee, ik had dat wel schon bij oren, dat hij er net makkelijk uit te trouwen in. En ik vind dat heel vervelend. Dat mensen steen blijven wil de tijd op is. Ja. Dus ik wil wel graag mee onder de tijd. Ja, maar dan is dus echt versoep in je eigen enthousiasme. Hè? Dat is natuurlijk vaak, ja. Ja, maar dan kan ik nog eens wegkomen. Want anders was die net weg. Ik lees een mooie... dus toen de Friese literatuur in Rost, Joost Omens, omschreef het als volgt. Het in hotpants binnenstappen van literaire zaal vol heren en dames in pak en mantelpak. Ze had hij daar ooit... Ja, met mijn bundelpresentatie had hij een referaat over. Hoe is die dan en wat dat die weer vinden? geweldig. Ja. Dat wie echt, zat Joost dat ken. Ja. Maar herkende ze dat woord? Ik wist dat net, dat er zo hoe mij praat werd. Ik ben helemaal net zo bewust van mijn outfit, als het ware. Ik kijk gewoon wat onlutsen. Maar blijkbaar weer dat een sale met wat oudere mensen. En die gingen echt, wat gebeurt hier? Hotpants? Nou, ja, dat is komisch om dat dan te jaren. Ja, maar het zei ik wat die onbevangen hiet. Hè? Dus even los van letterlijk verstaan, hier is. Ja. Eigenlijk van, nou, hier komt een dame hoor, die zegt, hey, dit is even roos. Ja, ik weet nooit zo goed hoe een indruk had ik meidje. Maar als dat dan weer om je denkt, oh ja, nou dat zou best kennen, ja. Ja, wat is dat een idee van die schroewerij? Dus toen had ik wel zijn van, ik wil wat oors doen, nou ik als dichter van Friesland, als het gangbare. Hè? Er was de A heel toegankelijk wezen. En dus kroest ik voor een breed publiek, maak ik het samen schreeuwen. Ja, ik wil dingen doen die bij mij passen. Ja. En waar ik goed in ben. En ik ben goed op het podium. En ik ken zelfs ik wil bundeltjes uit Jan. En ik denk dat ik uiteindelijk ik wil een bundel uit jou aan het eind van de periode. Dat jij er ik een beetje biedt, denk ik. Maar ik wil ook gewoon dingen doen waar ik blij van word. En meestal een podium Jan die ik de moeite waard vind. Ja. En wat ik mijn werkje wil. Want ik wil ik net altijd alles alleen nog doen. Maar in dat opzicht, Joost, dus ik inhoorlijk wel een punt naar data van die gaat even op een andere manier. Dus net op het klassieke manier met een bundel en die het voordragen. Nee, dit is even een dame die had een hele andere insteek. Ja, ik denk dat het daar wel... Hoe ze met die gedichten en de poëzie omgeeft. Ja, hij hier wel een goed punt. Maar dat zie je zelf vaak net. Dat is altijd achterhouden. Ja. Hoe ontstaan de gedichten bij jou? Op alle manieren. Ik had soms... Flarden of teksten? Of... Toen ik begon, toen wie het echt... Had je de geest, had mij gewoon de pennen pakken en schreeuwen. En ik weet net wat ik eindig als ik begin te schreeuwen. En dat had ik heel vaak, mijn gedichten. Maar ik had soms dat ik wekker word en denk van... Hey, dit moet ik nou opschreeuwen. Dan haast het in één keer. Dus dat ik in het begin een heel soort aan. En nu schreeuw ik volle meer op fysiek. En dan schreeuw ik volle meer vanuit techniek. Want eerst ben het je eigen ondervindingen en de dingen die spontaan bij je komen. En zo begin je eigenlijk met dichtje. Dat onbevangen eigenlijk. Ja, maar dan best wel frank en vrij vaak. Hè? Ja. Zonder welke regel dan ook. En dan dicht je gewoon omdat je dat nog één keer doet. Ja. Omdat het nog één keer in je opkomt. Maar nu is het echt wel een beetje werk worden. En als je in opdracht schreeuwt, dan heb je een bepaald thema. Dan ben je daar binnen beziek je om wat moois te maken. Ja. En dat is als je op de actualiteit dichtje. Dat is nog weer een stapje dreger, want dan moet je plannen. Dan moet je een activiteit kiezen, of een actualiteit kiezen die
na 14 dagen nog actueel is. Want dan moest eerst dat gedicht schrijven, moet nog oerzet worden, moet nog door de redactie en dan komt het pas in de kranten. Ja. Dus op het moment dat het in de kranten komt, dan moet dat gedicht nog op de actualiteit slaan. Ja, dat was één zeker zin. Dus dan moest echt iets kiezen. Ja, en nu is er een hele grote actualiteit. En het gaat, ik kan maar uitzieken wat voor crisis als toen schreeuwen was. Maar ik wilde eigenlijk net alleen nog maar hoe de ellende schreeuwen. Nee. En bepaalde dingen ga je al uitluchten. En dan wil je net 2 keer hetzelfde doen. Dus het is even ziekje wat mijn volgende gedicht werd. Er moet echt even iets komen wat ik... weet ik wel wat nice van mij te kennen. Schreeuwt je in de basis voor het Fries? Of eerst in het Nederlands? Of zelfs misschien wel eens in het Engels? Ik schreeuw wat Fries. En dat haak ik altijd dingen. Ik doe het nog net Fries schreeuwen Nee, koe. je bent begonnen met wat Nederlandstalige gedichten in, volgens mij. Ik wil Nederlandstalige gedichten schreeuwen. Ja, toen ik een Iris 14 wie, toen heb ik wat filosofische oerdenkingen opschreeuwen, wat meestal als gedichten klassificeren. Maar toen ik nog volle jonger was, toen begon ik al Frieske versjes te schreeuwen en toen was ik een Iris 8. Dus dan heb ik een schriftje en dan heb ik al mijn, al mijn dingetjes die in mij opkwamen, heb ik uitschreeuwen. Even naar huis. Dat is misschien wel een mooi berichtje naar dat nummer van Ilse de Lange. Doe dat voor het eerst. Ja, dan kan je wel een vraag, maar ik even die aanstel. Maar eens even uitlezen. Ilse de Lange. Ja, Ilse de Lange is eigenlijk de eerste artiest waar ik echt fan van weer. En werd ik dus met mijn nichtje, ik naar Harken en we hier een tekstboekje erbij. En dat weer het eerste tekstboekje werd ik echt de teksten van uit de Holle leerde in het Engels. En I'd Be Yours is dat versje wat we een heel soort te keer oefenen gaan. En dat ik die tekst lees en ik een beetje begreep, want ik hoor al een beetje Engels, dacht ik van, hé, dit zou ik kennen. Ik zou zo'n tekst schreeuwen kennen. En dat was mijn eerste ondervinding, maar dat ik eigenlijk best wel dat het beeldspraak me echt wel onspruts. En daar zit zo'n vergelijking in, 3 keer een vergelijking met een beest. En toen had ik zoiets van, ja, maar ik zou dit ik wel schreeuwen kennen. En als je een Iris 8 nieuw gaan binnen, dan zijn dat soort inspiraties eigenlijk heel belangrijk. En die draag je eigenlijk de rest van je leven mee en mij. Van, dit wil ik graag doen. Dit is iets wat ik wil kennen zoeken. En Ilse de Lange was een inspiratie voor mij. Ik dacht van, hé, maar ik ken schreeuwen. Alleen bij dit songteksten, maar dat is eigenlijk hetzelfde voor die als poëzie? Ja, dat maakt het eigenlijk net uit. Nee. Want ik van gedichten versjes met Bruno Rumler en Jolanda Verhoef. En dat is geweldig. En dat past ik zo mooi. Want een gedicht had ritme en metrum, en riem. En een versje ik. En u haast vaak alleen nog maar een refrein nodig om het onderkort te schreeuwen. Ja. Dat refrein, dat helst wel uit belangrijke zinnen die in het gedicht waarom komen litten was. Ja, want heel lang wie wint 2 aparte werelden in de beleving van mensen. Maar ik denk heel vaak, prachtige songteksten, dat is gewoon poëzie. En van mooie poëzie is het inderdaad mooie songteksten. Ik ben een hele grote versjes van. Dus dat is heel wonderlijk voor. Ja, sommige songteksten misschien zo slecht, dus dat geen poëzie meer nemen mij. Maar goed, dat has met sommige slechte gedichten kist ik weer geen mooi nummer voor mij zien natuurlijk. Nee, net alles leent hem ervoor. Maar ik denk dat muziek wel een andere manier is om poëzie onder de man te brengen. Nou ja, en een mooie herkenning weer natuurlijk Bob Dylan had de Nobelprijs voor de literatuur. Ja, zelfs Kendrick Lamar, maar de Pulitzerprijs. Dus gelukkig begint het wat terug te rennen. Maar dit dus, en we gaan tegen even draaien, I'd Be Yours, wie deze haast tot uit een treuren analyseert dus. Niet meer woordelijk, op ritmes, dat is de mooie tekst of is er inhoudelijk wat met de tekst zelf? Ik hier wel wat met die verbeeldingsverhaal, van dat is wat oorswijze kerst. En een beetje toneel, hè. Ja. Dus, het is net bevast haar beste nummer. Het is net dat ik denk van, goh, dit is geweldig, dit zit vernuftig in elkaar of wat dan ook. Maar dit wie echt het nummer wat wij voor het eerst echt indokten. En dit spelen we dus ik op de gitaar. Dit is een van de eerste versjes die ik speel. Oké, dat gaat wel. Ja. Het allereerste versje wat ik speelde, dat wie...
There she stood in the street, smiling from her head to her feet. Hoe je dat vers kijkt alweer? Said, hey, what is this, baby? Maybe she just knew I would kiss. Ja, Kom maar een op. beetje van beton, maar we komen er nog op. Ja, precies. Nou, ik het zo All right now. old school is dat. Heel makkelijk nummer om te spelen. Oh ja? Ja. Oké. Dat is gewoon AD en ADG. Ja. In het refrein. Ja. Of GDA. GAD. Ja, precies. Akkoordenschema. Oh, prachtig. Ja, goed. We draaien Ilse de Lange. En dat Ja. omdat je het Sigrid King maar te gast houdt. Je krijgt die inschakelen. Dichter van Friesland. Er is een hartstikke actief mee. Hoe wie dat eigenlijk? En hier is best dichter van Friesland. Ja. Dit Sietske Poepjes daar en die onhandig die wat. Maar een netje. Ja. Toen liep me net zo bot een van de regeltjes en structuren gewoon vrij denken. Nee, ik ben net heel gek op poppenkast. Nee. Maar toch is het dan min of meer in een soort keurslijfje, of net? Ja, op het moment dat je benieuwd binnen, dan is dat even een officieel moment vanzelfs. Maar daarna kan je je gang gaan. En eigenlijk is het dichterskip van Friesland wel redelijk vrij in te vullen. Ik maak 6 gedichten in het ierschreeuw op de actualiteit. En ik maak minstens 2 keer op een podium staan. Nou, dat is eigenlijk Dus vrij gauw clear. Ja, het is geen werkcontract in ieder geval. Nee. Nee, precies. Maar als er ik echt wat van meidje was, dan... nou, ik heb wel een betere conditie gekregen nou. Omdat ik alle weekend op paard ben. Ja. Maar dat is mijn eigen keuze vanzelfs. Je wilt het een beetje leuk invullen. En iedereen doet dat op zijn eigen manier. Ja, maar daar krijg je wel ruimte voor, zeg maar, om dat op die manier te doen. Ja, ik mocht een aantal projecten doen. En dat mocht ik zelf invullen. Dus nou, dat is dat slam-project wat ik doe. En vestjesmeidje op fonteingedichten. Ik ga halve fonteingedichten. En daar meidje we halve vestjes op. We gaan nu 4 vestjes maken. En daar gaan nog een aantal te gaan dus. En mij die vestjes gaan ik dus de lessen in. Dan geven we een squalm. En dan op basis van een gedicht filosoferen. En wat er uit die filosofeersessie komt, daar meidje we een extra couplet voor on het vestjevest. Meiden, ben. En dan aan het eind meisje aan opvoeren. Ja. Dus Wat is die eigenlijk... belangrijkste motivatie om die dichter te wijzen? Is het voor jou een podium? Of juist het ook om die Friese taal, nou in dit geval bij de jongeren, te brengen? Wat is het belangrijkste motto voor jou? Ja, ik dicht ze gewoon in het Fries omdat ik dat een mooie taal vind. En omdat ik daar het beste mee uit de voeten ken. Maar er is zelfs wel een stukje promotie. Het is ook de bedoeling dat ik de Friese poëzie op de kaart zet. En ik denk dat dat het beste werkt terug ik naar squalen te gaan. Als ik zocht naar mijn eigen ondervinding, hoe het ik dus terug aan zo'n versje van Ilse de Lange vongen bin. Toen ik een Iris Jochen weer. Ja, Jochen denk ik dat ik weer. Dat is echt een moment in je leven dat je nadenkt over wat je letter willen willen en wat je leuk vindt. En dat er dan in komt die inspireert, dan kan dat een heel grote invloed hebben op wat je letter doet. Ja. Dus ik denk dat als je naar de basisschool gaat en zien letter wat je doet, dat dat voor een hele grote ben een eye-opener is van hé, maar dit is ik mogelijk. En misschien ken ik dit zelf ook. En het feit dat je al volboekt bent. Ja, nou moet ik zeggen, de filosofeerworkshop is nog een beetje ruimte in. Oké. Dus... Ja, maar het feit dat er enthousiasme voor is, jouw ik wel dat er behoefte aan is dus, vanuit de squal. Ja, op dit moment ben ik best wel dwaande mij. Wat willen we met het Fries en hoe willen we de doelen halen? En dan is het zelfs ik handig dat er aanbod van boeten nou dat er iemand in de klasse komen kan, dat er iemand vertellen kan over hetgene wat hij doet met het Fries. Want dan ga je direct weer aanbod. Ja. En nou ja, dan doe je even iets extracurriculairs met poëzie. Weet je, normaal sprutsen als docent misschien net zo volle binding mee hebben, maar dan kan je dat toch aanbieden aan leerlingen. Ja. En dat is krek als de Bennenboekenambassadeur Lida Dijkstra. Die is 150 squallen best in haar tijd. Dus daar is wel animo voor. En ik zie dat ik fantastisch trouwens, ja. En dat inspireert ben ik weer. En als Jos dat het best wel een grote invloed had, was er dus in die
basiskwaliteit onbeen krijgt als band, was het daar letterlijk mij dworst. Ja, want wel weer dat onderwijs en het Fries, daar is altijd wat mee onderhoor, heb ik het idee. Ja, maar er ben ben discussie hoor en ja. klachten, het is net goed en het wol net. En... Nou, het wie jarenlang net goed, maar er is nou echt een degelijk plan. Er ben nou echt hele leuke lesmaterialen. Het probleem is wel een beetje dat een heel soort mensen daar net van weten. En ik een beetje het probleem dat we het net zo goed verkeepje kennen. We zijn helemaal net zo goed in marketing Waar en is wij bekendmaking. in dit De AVOEK, CEDIN en NHL Stenden en het hele taalplan Fries. Er zijn nog meer organisaties bij annex. Die maken een heel soort leuk bannenmateriaal en teksten die ze broeken kennen, boeken die ze onrecommenderen, werkvormen, inspirerende sessies. Maar het komt allemaal net heel goed op de squalm. We beginnen er wel hinnen, maar net op grote schaal is het al je bekend bij mensen wat er al je mogelijk is. Ja. En daarom hebben we een platform nodig of een manier om dat weten te leren. Cursus marketing. Een cursus marketing. Ja. Ja, maar daar ben we in het algemeen in Friesland heel min in. Om jezelf leuk op de kaart te zetten. Want we hebben samen mooie dingen, maar we zijn altijd heel beskieren. Juist dat, ben we te beskieren? Ik denk, misschien ben we net eens beskieren, maar misschien weten we gewoon net hoe we dat onder de man krijgen. Ik al bieden we het vergezen. Maar op het moment ben ik er wel hoopvol door, want we hebben zulke leuke materiaal nou en we hebben eigenlijk wel een volslijnde dekking voor lezen en schreeuwen en harkje en praten. Er zijn een heel soort leuke mogelijkheden. Maar je moet het wel weten als docent. Ja, en dat in de tijd van automatisering, social media, platforms, algoritmes. Neem alle kreten maar op. Ja, precies. Dus het is best wel lastig. Het is oneerlijk lastig, maar de mogelijkheden zijn wel legio, als het ware. Precies. Er zijn zoveel mogelijkheden dat is net wist waar ziek je mast. En er zijn wel een hele goede ontwikkelingen. Spoor 8 is nou vergees, dat is de methode. Inspireer het meertalig onderwijs had een nieuwe website. Daar staan al die materialen op, dat is het gebruik van meidjekast. Dus voor het onderwijs is er echt wel wat mogelijk. Ja. Hoe verkeerd is die zelf, Wienst? Nou, hoe is de marketing van Sigrid King maar? Ik hoef me niet te verkeerpjen, want ik ga druk zat. Maar ja, ik ben net zo commercieel ingesteld. Dus ik ben liever bezig met het meidje van iets dan dat ik het promootje. Maar gelukkig ga ik daarin voor. Cito Wijngaarden van de AVOEK, die regelt mijn marketing, als het ware. Dus die zetten dingen op Facebook, die zetten dingen op de Dichter van Friesland website, dat er wat is. Dit is die ding net, dus ik net ompraten. Nee. Maar vies het dregen of is gewoon die ding net? Nee, het is mijn ding net. Nee. Ik hou er net van. En ik denk dat iets goed is, dan merk ik dat vanzelf wel. Dan komen mensen wel. Want hoe is die relatie met internet, om het even heel simpel te stellen? Bist u heel actief naar je gedichten, zegt op Insta? Of du hast wat ik zo wel leuke blog, filmpjes van die. Ja, ik op ben YouTube verschijnen. Ik ben op Skist in de tuin en hard doorstiet en wat weet ik. Ja, ik kies mijn media heel bewust. Ik doe geen Instagram. Of zo ik zei ik van ik mag goed. Je hebt erop. Ja, ik ga dus geen Twitter, ik ga geen Instagram. Ik wil net een heel soort sociale media. Ik doe net een heel soort op Facebook, maar ik ga wel een blog. En ik ga een YouTube-kanaal. En dat skier ik qua content een beetje. Mijn blog is meer van waar ik mee bezig ben. Ik moet een dichtje om, maar ik voor het dichtje. Want dat is eigenlijk wel een beetje mijn platform voor algemene creatieve uitspattingen en updates. Maar mijn YouTube is eigenlijk voor de hobby. Daar doe ik alleen nog maar dingen die ik boeten mijn werk om, toch? Dus dat mag ik net te serieus nemen, maar ik ben een tuinker. Ja, dus, en ik ga een pluktuin. In de vingers. Ja, precies. En ik vind het leuk. En dat had ik wel weer wat, om dat correct in het Fries te doen. Want ik ken natuurlijk wel in het Engels doen, maar ik moet net te pretentieus denken dat ik überhaupt joggers krijg. Maar ik ga een aantal mensen die het wel leuk vinden. Dus dat is... Maar hast je ooit al waarom die werk op Instagram te publiceren? Ik neem maar even een medium, ja? Maar... Nee, ik vind Instagram net een goede medium daarvoor, want ik ben grafisch net heel sterk. Nee. Dus dan moet ik weer foto's bijhouden of illustraties erbij meidje. Dan
Nee, ik ben toch wel een textueel of audio insteld. Ja, nee, omdat ik het wel wat performer bent, hè? Ja. Dus de zoest is ik zie ik een podium om je digitaal te presenteren. Maar dan zei ze nee, ik doe dat analoog op een podium, vind ik te gek om te doen. Publiek op zie je dus, contact zie je. Ja, ik vind het in het echt het leukst. En dat ik filmpjes opneem van gedichten, dan is het altijd minder mooi als dat ik echt op een podium dat oerbreng. Echt Want een dan podium die dat onbelangrijk. Ja, dan haast ik de connectie met het publiek. En anders dan is het wat inrichtingsverkeer. Ja. Maar ik hou wel filmpjes voor poëzie. Er zijn wel een aantal YouTube dingen te vinden van gedichten die ik voordraag. Ja. Maar ik vind het mooier in het echt. Begin weer een nummer draaien. In dit geval komt het van een band die wel even neemt. Guns N' Roses, Paradise City. Ben specifiek dit nummer? Nou, dat is het laatste nummer wat ik eigenlijk op een gitaar spelen had te jaren met mijn dochter. Dat zij de slagdot en ik de akkoorden. Dat is wel heel nieuwsgierige muzikale concerten bij je natuurlijk. Ja, ze had wel ritmegevoel. Ja, dus dat is leuk. Begin draaien. Guns N' Roses in de Paradise City. Ja, bloedlekker. Guns N' Roses in de Paradise City. Grote hit natuurlijk van deze band. Die zichzelf volgens mij ook al wat zinniger oelibbe had. Nog steeds optreden trouwens. En Azes draaien we nog een nummer in deze uitsturing met Sigrid Kingma. Die zei, ik kan hem voorspellen, ik al aardig pittig. Dus een mooie playlist, Joert in ieder geval. Even van de toekomst. Dichter van Friesland, je doet er de squal in. Ja. Er was mij Noord-Friesland en Grense dichters onder de slam, zeg maar. Ja. En de komende tijd, wat ben meer in plan? Want toen zei je al, ik ben eigenlijk meer performer dan de klassieke dichter die ze nou aan taal werkt naar een bundel. Had je in een bundel uit, intussen? Dat wist je ook achterna misschien net. Ja, dat was mijn eerste. Ja. En ik wist toen net zo goed hoe het uit jouw verhaaltje eruit zag en hoe het al hier werken. Dus ik had me daar net goed genoeg in inlezen. Ik word te vlug. En het resultaat is direct neffens. Dus. Ja. Ik ben er op zich net rouwig omdat ik een publicatie heb. Want dan heb ik misschien net dichter van Friesland werken. Het ene had vaak ik wel met oren te krijgen. Ja, precies. Maar ik hier de uitvering wel een beetje achterhouden, wel wat oors wilt. En dan heb ik wat meer. Dan heb ik het oors in. Ja. Dat ik het zo zeg. Een goede les dus. Ja. Wie had ook reden triatleers, hè? Dat is Red Wireless, om het zo maar te Ja. zeggen. Maar dat is heel leuk, want ik word dus een tweetalige bundel doen, omdat het Engels en het Fries heel wat op elkaar likje en ik qua poëtische taal wel wat bij elkaar komen qua sfeer. En mijn oorzetter, Trevor Scarse, die had ik hele mooie vrije oorzettingen maken, vind ik. En daarom de link met Guns N' Roses ik wel. Want een van de gedichten, daar had hij Guns N' Roses in verwerken. Wist dat net in het origineel zit. Want ik zei dan van, wat als toch een ierpel snijst, de plakjes op mijn kruisbijplantlijst. Krijg dan kroepelhintjes als ierbijen. En hij maakt het ervan, do we get Tudor or Guns N' Roses? En dat is heel leuk, want tussen kroepelhensjes en ierbijen, dat haast dat reden. En dan is juist een beetje een rooske vormje. En hij had die rooskes in het Engels weer in 12 oren vergelijkingen verwerken. Ja. Dus dat vind ik heel leuk van een vrije oorzetting. En dat het in het Engels dus ik weer wat oors wordt als in het origineel. En nou mijn gedichten die ik dus in functies crew, worden die ik altijd oorzet in het Nederlands en het Engels. En ik ga een Nederlandse oorzetter, ik zou dat zelf kennen. Maar Tjerk Veenstra die komt soms ook met suggesties. Mijn origineel werd toch verroerd. Dus dat beïnvloedt het elkaar weer. En als er een hele mooie wisselwerking. Ja, als er een hele mooie Engelse oorzetting is die net helemaal past in de tekst, maar wel heel mooi is, dan denk ik van, nou, misschien moet ik het origineel aanpassen. Is dat ik wel mooier? Dus dat is een hele, dat werkt het voor mij heel mooi dat de originele tekst er weer beter van wordt als het even heen en weer oerzest. En in die holle
Bloeien die gedichten van die dus een soort fluïde. Die dwars nog steeds om te passen. Ja, ik vind het helemaal net slim als de essentie van het verhaal bloedt als je dan een wit kiezen of een zinsstructuur omgooien, zodat het beter rint. Daar moet je net op vastpinnen zelfs. Ik vond het altijd zo van als ik iets kreun hier, dan wie dat het. Maar eigenlijk mag je net te bang wezen om je zinnen te vernielen dan ik weet en om er weer wat betters van te maken. Waarom schreeuwt u eigenlijk? Is dat om de wereld om die hinder te begrijpen? Of is dat een soort needzaak, dus het wordt een kwijtmast? Of is het gewoon die middel om op een podium te komen? Nee, het is net een middel om op een podium te komen. Ik schreeuw het net voor het podium, maar ik ben wel me bewust van dat een gedicht wel op een podium gebracht worden kennen mat. En dat het dan net alle gedichten lenen had ervoor. Dus ik dacht net al mijn gedichten op een podium. Want je moet dat wel in één keer mij krijgen. Hè? Als je het jaren, dan mag je direct in mij gaan. En gewoon gedichten ben daar helemaal net geschikt voor. Die moest echt close readers, zeg maar. Ja, waarom schreeuw ik? Ik ben gewoon in eerste instantie begonnen omdat dingen niet meer opkwamen en omdat ik het fijn vind om dat onder woorden te brengen. En ik ben beter op papier als dat ik gewoon bij praat. En dan ga je het wat scherper. En dat is misschien ook wel voor jezelf om de vrouw te begrijpen of om de vrouw een beetje vast te houden en denken van ik ga je grip op. Maar het vormt ook wel bij je gedachten. En het had wel iets filosofisch, een gedicht schreeuwen. Want je denkt toch na over hoe zoek ik ernaar en hoe zou een orde naar zijn kennen. En je wilde dat ik net dicht timmeren, maar wel een bepaalde kant misschien op. Dus ik vind het wel een filosofisch proces eigenlijk. En ik ben ook wel een denker. Ja. Ik denk een heel soort naar over hoe je dingen verbeteren kennen of hoe je problemen oplossen kennen. En mijn gedicht ken je daar ik een beetje in ons kop. Je hoeft net altijd de goeie te wezen. Je kent er ik van de andere kant naar zien. Je hoeft net altijd te deugen. Nee, en je kent er ik eens wat humor in verwerken. En taal is heel leuk, vind ik. Mijn taalboadje levert hele grappige dingen op. En dan kan je soms mij wudden, kan je hele mooie sferen creëren. En de humor ik. En klankherhalingen. Ik vind taalboaterij heel leuk. En om daar mij om te pielen en om daar ik weer dingetjes in te verrooien na de tijd. Dat is eigenlijk net een kwestie van schaven en skrassen. Maar meer van hoe kan ik dit nog taalrieker of leuker meidje. Boetseren. Ja, precies. Ja. Hoe kan ik daar een extra laag in ombrengen? Of, Ja, wat vertel eens als het podium op gist. Zullen we nog steeds zeggen de king, maar het best wel in de oren. Alles chroom is voort. Ja. Als dat ik mijn gedicht is in als oren state of mind komst. Ja, als je appelskillen en gedichtje tegelijk of mag je die oorsluiten 16 in je eigen bubbel oren werkelijkheid of niet? Met het schreeuwen? Het helpt wel om iets met de hand te doen om die gedachten op gang te brengen. En daarom schreeuw ik al mijn gedichten eerst met de pennen. Want als je die hand beweegt, dan gaan die hersens om. En als je voor de computer zit, dan is dat net zo. Ja, nee, precies. Dan sluist op. Als je een typen bent, dan kan je net denken. Tenminste, dat ga ik. Maar als je aan het schreeuwen bent, dan als die hand beweegt, gaat die hersens om. Dus dan kan ik gewoon iepelskielen en dan wat bedenken. Of tunkje. Want dat is dus wat heel goed werkt bij mij. Als ik gestrest ben, dan ga ik even de tuin in. En dan bedenk je, ik ben hij gedichten. En ik hoef een heel dan net door de tuin te gaan. Maar dat helpt wel om iets met de hand te doen. Therapeutisch tuinieren, hè? Ja. En dat is ik... Ze zegt, je moest lummelen om gedichten te schreeuwen. Want ja, je moest eigenlijk niet doen met de holle. Want productiviteit en creativiteit binnen kost simpel. Dus als je heel wat beziek is om actief iets te maken, dan kom je net in die creativiteit. Kist u in dat opzicht Kun je goed zien deadlines dan, of net? Jawel. Dat ja. wel wel. Ik weet wel dat er wel wat komt. Ik ga een deadline. Dit weekend ga ik de Trines Riemersma bij. En ik zal zanggedichten doen. En ik weet eigenlijk nog net... Was het alles zo, hoor? Nee, wat ik toch.
Ja, ik heb wel een grof idee. Hè? Ja. Maar het moet vanzelfs wel een beetje aansluiten bij wat Trins Riemersma ik dicht het en hoe een persoon dat hij weer. En hij had, ik wil zijn van, ik ga... ik ken net oer onnocht, maar ik ken direct net zonder. Dat is wel mooi hier. Ja. Ja, precies. Dus dat is een beetje het thema wat ik omheen werkje. Maar daar was je net heel zenuwachtig van. Ik wil er net zenuwachtig van. Nee, want ik weet dat ik die van tevoren het wel kleren ga. Want dat de spanning daar komt van het eerder haast, dan komt het ik wel. Dan valt het wel in elkaar. Dan heeft Trins Riemersma, mooi brengt je nou eigenlijk mijn volgende vraag. Lees dan pro de werk van oren, dat nou Engels, Nederlands of Fries is? Ik lees de laatste tijd, maar ik eerlijk zeg, een heel soort bennenboeken. Want ik heb er zelfs een dochter van draaien. Maar we doen wel verschillende genres. We doen ook wel poëzie. Maar het is een heel soort voor ben. Ja. Maar dat vind ik wel leuk. Want het hoeft net altijd... bennenboeken ben ik net altijd heel simpel. Een bennenboek schrijven is best wel dreig. Omdat ik met goede taal in te komen. En omdat het precies goed klinkt. Nou ja, het vertalen naar een bepaalde leeftijd. En hoe ver ben je bij dan in de taalontwikkeling. En daar mag je dan wel op aanpassen. Cognitief, maar ik qua taalgebruik. Maar ik denk, het watchen met taal is dan nog volle belangrijker. En het precies goed zeggen was bedoeld. En het is gewoon omdat ik... actief mem ben, zeg maar. En dat leuk vind, dat ik een heel soort bennenboeken lees. Ja, want hoe reageert die dochter nou op? Want du bent Friestalig. Je woont in Grijns. Ja. Dus hoe gaat zij mij die taalverschillen om? Want ik neem aan dat die Nederlands, Fries, misschien het Groninger accent of dergelijke. Nou, wat broek wordt het? Ja, ik werk je vanzelf bij... Hoe reageert zo'n band daarop? Ja, ik ben zelfs heel van de taal, van de meertaligheid. En zij is ik wel vrijtalig. Ja. En dat komt misschien ik wel terug dat wij een heel soort input jouwen. Want wij lezen een gruwelijk soort voor. We gaan alle weken naar de biep. Ze mij zelf boekjes uitziekje. En dat ben dan Nederlandstalige boeken of Engelstalige boeken. Maar dan... maar begrijpt zij op haar leeftijd dat mem is Friestalig? In haar leefwereldje zal de Friese taal geen rol spelen, neem ik aan? Jawel. Wij praten thuis Fries. Ja, maar op Squallen weer net, denk ik. Hè? Nee, ze gaat nog net naar Squallen. Ze is draaien. Ja. Maar ze had een opvang en er zijn 2 begeleiders die ik wel Fries verstaan en er is één die het Fries praat. Dus dat hebben we getroffen, want het is wel zelfs grens, dus je moet maar afwatsen. Ja, dat bedoel ik. Hè? Dus dat kan ik wijzen van, daar zie je erop, daar wordt je ook ergens Fries praat. Als band lijkt me dat best ingewikkeld. Nee, maar ze staan er heel bot voor iepen. Er is ik een oorbandje wat ik Fries praat. En op haar sport is ik nog een famke wat Fries praat. Dus er zijn wel meer Fries in grens dan dat je denken zo'n. En zij pikt het Fries gewoon feilloos op, want wij praten dat thuis. En we hebben een heel soort Friestalige boeken. Want ik heb voor het Fries Dijblad recenseerd. Dus ik heb al die bennenboeken. En Nederlands, ze schakelt dat ze naar de opvang gaat en praat ze Nederlands. En we weer les op Sardinië. Nou, toen praten ze Italiaans. En dan en Engels, zei ze, mijn name is Fusita. En zij ken ik al aardig Engels praten. Want het zien tellen kennen ze in 4 talen. Dus ze is heel talig. En ze vraagt ze, en hoe zei ze dat dan in het Frans? Dus zat ik een Frans-Friesk vriendje. Daar gaan we uit mij naar Aquashoe. Bij de dino's. Hoe meer taal, hoe beter dus. Ja, vind ik wel. En ik denk dat je zo jong bent, dan pik je dat safvlug op. Het is krek een spoens. Dan gooi je het erin en het komt eruit. Ja. Ja, het is vaak op lettere leeftijd dat we daar... er komt een hek om taal heen. En dat is ingewikkeld. Ik weet ingewikkeld. Oh, maar ik vind dat je wordt er moedeloos van. Want we gaan toen... we zijn op zoek naar een squallen. En we gaan les bij een squallen west. Nou, daar kreeg ik de rillingen van. Ze zeiden, ja, we doen een heel soort om taal. En ik zei, maar wat voor taal doe je dan? Ja, Nederlands. Ik zei, dat... Ja. En hoe doe je hem dat dan dat je immigrantentaal hebt? Ja, maar die krijg je bijles. Ik zei, doe je hem dan niks met de toestaan? Nee. Nou, maar een onderzoeker Cummins, die zei dan van... To reject a child's language is to reject a child. Ja. Als er niks doet met die toestaal, dan voelt zijn bij hem net welkom. En dat is bij het Fries samen, maar dat is ik als de... alle taal.
ja, als er ergens via wij voortkomst en die taal mij stoot op squallen net broeken en ze zeggen van, nou, dan kan je het beter thuis ik net praten. Nou, dat is gewoon heel vervelend om te jaren. En dan is die taal dus minder wurg als bijgelijks het Frans of Engels, wat wel wat jaren wordt. En als een ben graag een taal leren wil op school en daar serieus zei van, nou, zou ik daar wat les in gaan kennen. En dan zeggen ze gewoon van, nou, dat bieden wij net aan. Nee. Dat vind ik gewoon heel beperkt. De wereld wat iepender en wat... Het waren maar iepen voor die. Ik naar die dochter. Ja, maar dat is ik onderzocht. Het is gewoon beter om meerdere talen te leren. Want dan krijg je een beter idee van grammatica. Hoe dat in elkaar zit. Als je het Engels en het Nederlands naast elkaar lijst, dan zie je dat die zinnen net op dezelfde manier vormjong binnen. Dan krijg je dus een beter idee in de holle van, nou, hoe werkt dat in verschillende talen en waarom zit zo'n zin saai in elkaar en net oors. En als je een woord in het Engels leest en dan leest het in het Nederlands en in het Fries, dan heb je dus een beter woordskat en een beter idee van wat dat woord wij komt, van de etymologie, of wat het misschien mee verbonden is. Want verschillende talen jouwen die informatie over wat dat woord ook jit. Dus meertalig is voordeliger. En als je in meertalen leest en in meertalen schreeuwt en in meertalen praat, dan ontwikkelst je die cognitief beter en dan kan je ook beter rekenen leren. Dat had verder niks met taal te krijgen, zoals het zeggen, maar het helpt wel. Ja, de Griese massa maar werkt. Dus ik ben van meertalen en ik vind het Greenslands, vind ik leuk dat ze daar wat van mij krijgt. Wie de opvang is Rikkingen, die is echt een echte Groninger. Nou ja, dat vind ik leuk. Ja, die had er bij, absoluut. Ja, die had erbij, ja. We draaien nog hier een plaat. En hoe valt die? Maar nee, zeggen ze. Maar ik denk, ja, we gaan oren. Zitten met elkaar te praten, met een dichter. En dan is er net niet een gedicht nog geweest. Dat is ook een beetje raar vinden. Ja. Dus hast je voorradig? Ja, ik had er wel in, ja. Maakt u dagen om het eindbesluit van dit programma een mooi gedicht op die manier het voor te dragen en eigen keuze? Ja, dat is goed. Ga je gang. Was nou direct een gedicht? Ja, dat ken wel. Nou, dat ene gedicht vind ik altijd leuk. Dat hing het bij Aardegeer. Dat is een keiharroute. Dat wel. Werd ik het correct door hier van Guns N' Roses. Synthese. Wat als ik een t-shirt plet split en de pitjes zitje in die achtertuin, jonkende maaienblommen. Krijg je dan maquetten of dikke tommen? Wat als toe een iepel snijst, de plakjes op mijn kruisbijplantlijst. Krijg je dan kroepelhintjes als ierbijen? Zo raar heb ik je maar bevat. Maar tuinkje is een vak apart. Dank u wel. Alsjeblieft.